Strakke gezichten aan het begin van de middag in Drachten. Personeel van de Ljouwerter Krant en het Dagblad van het Noorden wordt in het congrescentrum bijpraat door de reorganisatie bij de NDC Media Groep. Ja, maar misschien wat wordt. Dus van tevoren weten we al dat een kleine part voetmat. Dus ik ben vrij negatief in, ja. Vreest u voor uw baan? Ja, het behoort tot de mogelijkheden. Het is net een beetje, ja. Ik weet niet of het Russische roulette is, maar ja, van de 750 moeten er 250 weg, dus dat is 1 op de 3. De NDC houdt op met de webshop en de uitjouwerij wordt verkocht. De hoes-on-hoes blijven blauwen. De 250 FTE's verdwijnen door de hele organisatie heen. Als ik er dwars doorheen kijk, een heel groot stuk zit in een mediahuis, zoals het heet. Maar dat is een onderdeel waar 3, 4, 5 verschillende kleine onderdelen in zitten die we verkopen. Dus dat is een grote klap. Maar veel daarvan die gaan naar een andere werkgever toe. Als je naar de organisatie zelf kijkt, is het door de bank genomen overal. Ik denk dat als ik de aantallen zie, volgens mij in de salesachtige hoek zitten de meeste. Maar het komt dicht bij elkaar. Voor het personeel komt het nijs van de middag net als een grote verrassing. Doch blijft er na de geerkomsten nog een soort onduidelijk. Volgens mij is er weinig beantwoord. Er is heel veel bekend volgens mij, maar wordt nog niet echt verteld. Dus in grote lijnen weten we natuurlijk nu wat er gaat gebeuren. Maar de poppetjes zijn nog niet genoemd natuurlijk. Het bedrijf is niet gezond op dit moment. Dus dat er wat moet gebeuren, dat is wel duidelijk. En op deze manier, daar kunt u dan ook mee akkoord gaan? Ja, ik weet niet welke manier het wordt. Er wordt niks gezegd over welk principe waarmee de reorganisatie gaat plaatsvinden. Of alleen aantallen. Begin juli moet bekend worden wat voor het mot. Takemir Simmer moet de volslagen reorganisatie kleerwijzen.